Dat ging zo op de lucht met de bekers, dus dat hoefden ze maar op te vangen zo. En verder dat is, ja, ik ging in de keer ging ik heel veel met Loekie Vrouwijn aan en zo is het eigenlijk gekomen allemaal. Ja. Dat vind ik heel moeilijk. Dan een paar keer nee, dan weer wel en dan houden ze weer afscheidsconcerten wat ze al 100 keer hadden gehad en dan gaf de heer Vrouwijn dan, of Tom Meijzen, een vrij intrikaartje. Hè. En, maar wie vaak ben ik geweest? Pak een beetje 20 keer. Niet echt heel vaak. Ik ging niet overal over momenten. Ik kan me nu herinneren dat ze met een bus, hadden ze een concert in Amsterdam, dan gingen ze met 2 bussen naar Amsterdam en ja, die waren vol toen, kon je niet. Dat zijn er wel meerdere, maar de leukste. Nou, misschien wel op de markt, dat voor 7.000, 8.000 man, de stampen vol, ik weet niet wie op de markt zijn, maar toch 7.000, 8.000 man dacht ik. Dat ik dat nummer Close, dus ik heb dat gezongen. En op een gegeven moment tegen het einde van de baan, dat ik maar op die bühne bleef zitten, want ik wilde met en maar met door en ik vond, ja, ik vond het wel. Dat was in die tijd dat Ernesto, de zong dat nummer In de Ghetto dan. En ja, dan word ik het gedronken natuurlijk weer van tevoren. En dan trok er me de korte box op het podium naar onder. En ik nam dat maar voor leven, maar ik denk, Ernest, doe easy on. Want er stond een klein kindje voor de bühne, weet je wel. Ja, zo ging dat weg. Weet je wat het is? De opkomst is zo leuk, hè? Als ze die parade doen, dan schiet ze al in de box van het lachen. Ja, gewoon de corner. Kijk, daar moest ze niet serieus van hebben, maar ik vind het wel typisch en leuk dat alles gecoverd is. Al die nummers hebben ze een leuke cover gemaakt in het Limburg en dat shut ze niet zo te mouwen. Daar moest ze ook lang voor repeteren, denk ik en zo. Ja, ja dat was ook nog nostalgisch vroeger. Veel t-shirtjes van de WW-band maar dat ging op een gegeven moment houden ze die zo vaak aan dat die gingen slijten, dat de motten erin zaten, dat er lachten en dan weet ik. En ik kan me nog herinneren, in Spanje gingen we naar Mallorca, werd ze wel, dat was dan ook een en al feest en zo en dan heb ik dat met een Engelsman een shirtje geruild voor een shirtje van een bekende hardrockband. Dus ik denk, wat moet hij doen met een shirtje van de WW-band? Dus ze zijn die internationaal ook bekend door Europa. Maar het enige wat ik nog heb kunnen vinden, is dit singeltje dan. Dat is toen van Pieter Buren gemaakt, opbrengst van Meisje, ik ben een zeehond. Meisje, ik ben een zeehond. Dat zie ik zo wel in de stad. In Limburg zijn er een handtekening met Loek Vrouwijn erop. Ja, en ik gewoon, die petjes heb ik allemaal vroeger gehad, maar ja, dat is allemaal weggegaan en dat heb ik allemaal niet meer, nee. Nou, dan heb ik op mijn onderarm een tattoo van de WW-band staan. Dat is ook helemaal zo versleten. Nou, dat is de grote lijst, maar een jaar of 20 oud. En eigenlijk is dat gegaan dat ik zei van, ik zet nog eens een keer een tattoo van de WW-band. En dan zeiden die jongens zo'n beetje zo, die jongens van, ja, dat deed ze toch niet rond en dat durfde ze niet inderdaad. En daar heb ik eens een keer een tattoo gemaakt van een andere tattoo en die erbij laten zetten. En dan denk ik van, ja, ik vond het leuk toen in die tijd, want toch, ja, en toen heb ik het laten zien aan Marcel van Diezen en Vrome. Ja, toen heb ik een foto laten maken, en gewoon een foto hebben ze gemaakt. En 2 jaar terug hebben ze dan in het park met de Koninginnedagactiviteiten. Hebben ze die foto uitvergroot en hebben ze er alle handtekeningen erop gezet. Een foto met de tattoo zeg maar dan erop, hè. En met handtekeningen en voor. Maar dat zo heb ik dat ereburger van de WW werd genoemd. Ja, misschien een beetje overdreven, maar ja, ik vind het wel leuk om er is wel humor en een beetje fantasie, een beetje overdreven of zo. Maar ja, ik vind het wel leuk. Ik bedoel, jongens, bedankt voor alle schoon jaren die ik mij en alle andere fans bezorgd heb. En we werden nu allemaal 60-plussers, dus geniet van het leven, hè? Het is toch maar kort. En op naar het 200ste afscheidsconcert. En bedankt voor alles en houd het goed. Hey Ronnie, bedankt. Ronnie, hey. En van de fans